Daar komt mama olifant. Grote poten, grote oren. Het Pieter Boartersplak, het koor, de muziekvereniging, de biljartclub, EHBO-cursus en gymnastieklessen van de basisschool. Het heeft al jaren een plak in het dorpshuis de Nije Warf. Maar je zou wel eens een eind komen kennen. Nou, dat zou eigenlijk wel een regelrechte ramp wezen. Want we gaan met elke groepje 2 keer per week heen. En als dat net meer zo kunnen, dan zullen we uitwijken moeten naar een oorplak. Nou ja, dat kost ook geld. Daar mag je weer heen. De beheerder van het dorpshuis zit ziek thuis. Dat is een van de redenen dat er zo'n 50 vrijwilligers nodig binnen. Nou, we hebben sowieso hier in de bar is een aantal jongen in de weken iepen. En dat zie je dan vaak maar zien twaan. Maar er ben ik wel feestjes of bruiloften, die dan meestal in bediening. Je kun je snacks hebben, dus meestal die dat helpen willen. Een evenementencommissie, maar ook skiermaksters en klusjes die gebeuren. Of eens een keer een klusdagen van het boetenomverving bijvoorbeeld. Het gebrek aan vrijwilligers is net het enigste probleem. Er is een tekort van haast €50.000. Om dit op te lossen is het bestuur op zoek naar een pachter voor de horeca van het dorpshuis. Maar ik hier blijven vrijwilligers nodig. Het dorpshuis is op zoek naar vrijwilligers. Is dat wat voor jou? Nou, ik had ingevuld, maar ja, met pensioen dat ken ik net altijd natuurlijk. Hè? Nee, je hebt je eigen leven, hè? Ken je gezin. Tijdgebrek, hè? Wat ik zei, voetbalvereniging, dwarsbelang. Dus die betreft, en ik vind, nou ja, de jeugd maar thuis oppakken. Nou ja, dat is het probleem. Hè? Overal zit je weer vrijwilligers. En ik doe al heel prettig vrijwilligerswerk. Dus ja, je kan maar één ding tegelijk natuurlijk. Maar ik denk wel nee, want ik vind het wel heel belangrijk dat het blijft. Maar er moet wel echt nog wat actie komen, want anders is het te let. En dan zou het dorpshuis na 48 jaar wel eens de dwarren sluiten moeten.